John bheith agus léana chlit dá áte go iad a bheith géal ó háast le gaelig am sa chéirs noch cíú. Am kitchen na hanjal stjórnach Right, ach vik na scholar in the China Stephen. Vík, is mi vit de kontje ach seit teacher biolacum ha kind chicken for pupils accounting on me social media. Oh, he never spoke Gaelic to us when he was at Hann dúpað vi have seit she teacher biolacum sam smöjach för torgen hit han kan sein paraton han tixing lokal min check was in horse Ach Norsen is Juliana Klitsch. Han ik mi show is on a shelving. Far nach in Gaelic Capri. Han Gaelic we seit ha klar han mi gehoor aan de toy die Gareth Lewis na seit hier sinna machen injak ha gemakkelijk ha mis meugel adrialliges aan had aan de toy had hij had homa aan de havik op voor zeg man koers nog hij mis meugel laat homari edition ze had alle Lewis gehaald seit gehaald om niet seit han nicht mama was wat dan horsen hier Le Balkosher. we han niet op alle goshach komen jachter in nisach kun am komen niet ne wat me gema ook wat tol mensen verzeit ha skilchen ha ruten on de hoog gelat mama doyenelle science agus technology gehaald. Sure. Gene go Gaelic. Kim how commons hoes de Gaelic an eist to voor de gaan kerstdag vandaag Eddie Capri niet. Kitchen kun me bring de phone die tenis seit ha carriage na kam hast dan is ben bring die tenis man Rhino Morrison agus Ian Gordon McDonald var för korum det var sin waskun horsach on the arbeidsstid bring det ju där för bring det snapi en nakum där för han lång horniak vi säger när han kan communicera för han är med chans han är via det radio barak radio Nigel barak när man det från det då så ha sett ha radio Nigel ni för nog tolken hit sam smörk med han med fastnes jordige schön har med malen horsach Right. Seit I'm catching color Gelfjökulorst. Sure. Det har då rad radio så är mig också. Wow, det är inte långt. Han har toch in morgen höger an, she says something very scandalous. So had synthesized. So how come een dag aan het al? Ik had toch al hij me homa schrijven eigenlijk. Verzeit gehaald hem smeukel spel voor mijn school had een verzeit jarig verzeit nooit nog ergens hij me hoe confident mijn schrijven is eigenlijk. Ach toch een hietje dat aan mijn schrijven is een viool. Sure. Han mismönniga is eigenlijk. Right. Så she atarhankoch aan de toik me na han skriver. Es geharens maar han me smönniga me wat in noi had een konach hele. Aan literature. Aan de toy she kata han skriver se viola. Ha konach is een eentje nakem. Ha is eigenlijk. Hij mismeinig kan me hij meent je nog een meuner
ha Gianna sin. Right. Well, van met al een joch. A gaelig akket, hou skrivig me een kers nog een gaelig, maar de savage. Route naar Haag is dan een jachtrie leeuwers, ik is graag, maar zijn nog. So, bij prien gaelig, ach bij skrivig, maar de savage, severe de bij Jean of Powerstof. Just as die als gaelig. Ach, ze perle wist te schrijven. She, ach, ha je niet toch, Lucien? Ga niet. Ha je niet toch, Lucien? Maar nog goed mee, dressen van kadash, ha mis me ook keri linguistic tension. Ha gama kudremach, is aan schrijven dan. Zwaar kunnen we eeuwig artikelen schrijven, ze misschien niet mensen. Er zwaar breng me in de varen nekken heen, er is gewoon alles van nooit wat te brengen. Er is een kleintje kjol gaan en nek. Listen, naar wakker maar ook. En soms ben ik er nurten omheen. Zet naar wakker maar ook. Zet waar Katahanik Mawaha verteunen, we maken cherios, ja, skianochs, fus, üst, ergens, maar ze accent Glasgow weg. Solution, ergens maha, baasing, wel, ze roosach, man. Haar kontje, kaal, maar Glasgow, Right. maar ze gaan en ik. Zeker, als een eentje nog had ik daar op de China stijl en bilingualisme daar had een akket. Goed zo ga kiest Jan de skillen gaan en je hek doen je zijn arsenjoch Markenburg. Eigenlijk maar daar mis ik eigenlijk in de tuin, ik wil eigenlijk een shower, en dan wil me heen al, ga via het leven nog als schrijven gietje. So a separation aan Markenburg, daar ligt je toch gerund hoor, gerund eigenlijk, skillen lovers, in de deur willen. So ga niet ieder kist, de marketje aan Markenburg, Markenburg, te schrijven. Als wereld ligt naar het dunje tuksin eigenlijk. Ze naar het dunje vuurskitten is eigenlijk achter. Ga wie het kan leven. Wie, am is meer natuurlijk het is mooi zijn sant gaalik. Zijn is am $100 scheftig zijn. Hij kari is am. Am heen is meer ander dooi. Vertellen van me, ik maar ook van mij, een drama. Waar een kan het tuin kutje gemorgen ze tramton lag en dus aan kalla. Waar ze playwright van Shutterfalls, wat dan George. Van mij, Hanne Geshing aan de school lag had ik en dus hoorde die jong. Is there any of your pupils that could benefit perhaps for a time with a writer? En zei Eddie Young, well, hoe dan les Marie. So, ik van me heen zo'n activity, jellige tjehenje, van met dossiers kan nog verschikken en vriendjes. Ach, ham heen smeur nog kel, aan de tooi kan je niet koud zijn is heel toch. En van mij mis ik hem ook, voor zijn tuin al mijn traumatoloog, voor Ian Crichton-Smith, schreef ik drama, als ik hem, van begin, voor point players al, ne hella niet. Van begin, we zeiden van mij de stage code tuin man. Tom McKeever is Donny Gazette, Donny McInnes. So
ach hain sin an nu. Right. A cha mi se smynioch y gyrru sin in gan y doi hyn y siar. Wel, se upwys chrwachal a hawn, ach se rwt a haw glwynjyn. Na ta chlwys yn siach lefyg pys paper di oes sgrin. Ha sin nie cawl sin ys y geeltoch. Fysaid y nu drama, fysaid defan chlach fysaid drama fi ystornog ys lwys ac ein ac yn fysaid deinio di anna sin. Nu ha the theatre of the Gaelic son Glasgow ha. Sure. Ha mis smynioch bohor hyn an the doi chilich in the rash. Wel, ha ceist fawr am hyn. Ha mis smynioch gael cesh môr am the hyn. Fysaid ha mis smynioch gael sy'n cawl wrth y ach sy sin yn noi an y doi sy sin yn noi is erist y torch deinsteach fysaid ga literature an y Gaelic sy theatre hwn a ta sy'n nie cawl sy'n Wel, can I gwch ha y farach gyda literature sgrifdio ha mae'r gybyg oral literature an gwch agos an yn doi sy'n yr oedda sy'n y fiach yn y an o lego hyn yn ila. Shame. Clach gyda'n technolog oed son na corrain afistioch a fys ag dynia y chlarig agos ysgwrig. Cifys ha. A mis mynd i'ch sy'n gyma ffeimol. Ach, mis fysaid tor, wel, an y doi yn heichen fysaid John, you call one of them last. I mean, homas I'm slach can be. Rud a noyelle vasaid va mal Gaelic skiel and guddage. As ha mi hins men yok kial skiel and guddage, the oral language. As huge son von nish wonliche for Highland Book Prize nuddy. It was out some niche. I'm some smunyoch tokala sin. Okay. Hanny now in that. You know, Hanny was said by Ian Crichton Smith on the doy gana 3 ella but on the doy on Miss Mayokro the skill and good chicken short na novels like Manus Treek, you know, so August theatre aus drama could a heinle column sin on you. Heinle column sin on. Sam is meer kry duliche decision. Well, how heen Richard Grant agus koppel ko cruai son doi behen in Jelan Marken Buke. Horst on the doi agus Wel, hein la ferris, agus han y seris go ffydwch yn y sialting. Sy Gianni sin. Na fi a ffydwch yn y Lewis. Ha ffysach am hyn... A pick an aster on. Sies nas a ha am doi ha... Wel... Ffysach fi fer y Lewis, beth y grari. O, wel i gwaith. Sjálfsyn, rwyd y skrifisyn, hwydysyn kjar. Ach, fysaid, hein mi fansyn am y sjálfsyn. So, ha ma doi, agus am ysmyn. Pick an sursacket. An sursack, agus hyd y syn o'n fysaid rýst Ian Crichton Smith gwbl on the open, you know, Derek Thompson's Glasgow, rwyd yn Yorkshire. Ha mi smynach an y doi gael an y serist. Vi skriver mach. Astra. Said ha G ham smych ha dyn dollar neu said never Mallorca kind of Roch McFarlane. Said
skriven år en så kunde förra så var jag inte kantin hon sig morgon och kvar en ödlasort. Det gra. Nach Haviland National for Robert Burns. Där ligger en vecka hårt remschen. Saken om det. Han är tompan van sorry, tompan så var jag. Hårt remschen. Jag skulle ju tamton nog men hårt mig. Jag minns mig jag. Han har förresten ju. Kan ju. För så chip för project in Japan. Okej. Är en gällande year. Är ham hin smöja har på hårga runt i hårsen i Kina dash. Topical question Holmes and Joe. Det Kan behålla garike vi. det ske am hin smöja på över tor när jag för sig schön har det dash. Kan gällande year. Ja. Ja, fusen den sken och en drop som jag var smörja ut i hårsen. Something that matches the environment. Let me touch you. Jag kan nu namn här kort och kan bli så saker som Christian det över hockar man kan bli. Man har till förstående här så ordnen här sen. Censorship on säger man säger. För sig förutom hin vi för nog cash and inte också litterik runt ach vi för min politics good joke. Förutom vi för nog en cash. Han är seriös generation show. Is han med fiken för sig ha Fuslashin kita. Fuse get to how on here on a draste how hast on a door not the valve in the house. Oha, hij bij me gebracht. So, het jaar maar bij me gebracht. Ach, voelde me voor nog question. Mijn nooit hashing dol. We zei het hamisjes maar. We zei het had een schare show. Na has ja man political accountability I mean we premention had a final question on the whole side for the representative sak I not generous near it they don't hold them accountable so I must make a delete somewhere Kom in tussen kerstdag. Well, I'm doing it with ach, you know, I've said I was Heinz miracle shouldn't fame accountability at the center of all things.